Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. De Wieger en die Veronica van station Hallingen. Er zijn problemen op de volgende positie. 53 graden, 8 minuten en 4 seconden noord. 5 graden, 22 minuten en 8 minuten east. Nou, ik ben Anke Postma en ik ben vrijwilliger bij de KNRM in Harlingen. Ik voer op zee, op die grote tolships. Maar op een gegeven moment werd ik zwanger, ben ik aan de wal gebleven. En ik wilde toch iets met het water blijven doen. Ik heb mijn hele leven als vrijwilliger in allerlei situaties gewerkt. Ik woon in Harlingen en ja, de KNRM was dan het dichtst bij. Ook omdat ik daar wat papieren voor had. Toen was er een plekje en nou kon ik meedoen. We zoeken naar een drenkelin met een geel zwemvest aan. Hij moet hier ergens, je ziet de schijnwerpers hier gaan. We gaan nu heen en weer varen om te zoeken, om te kijken waar die is. We gaan nu harder varen, hou je vast. Mensen zijn vaak in paniek, zijn vaak bang en zitten toch op zee. En ja, ben bang dat ze misschien gaan zinken als er een gat in het schip zit, wat dan ook. Er kan van alles aan de hand zijn. Dus het is niet altijd makkelijk, je weet nooit wat je te zien krijgt. Maar ja, op het moment dat je daar bent, ga je handelen. We zijn weer retour bij het boothuis. Helaas niet gevonden. Ja, die dingen gebeuren ook. We gaan nu weer het schip afmeren, dan kunnen wij eraf. En dan gaan we dadelijk kijken hoe we het schip naar binnen weer hijsen. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.